5 september is dus met mijn kat kwijtrekken. En dat vonden we wel een beetje vreemd, want die kat kwam eigenlijk elke jaar wel weer thuis. Dus toen, na een week wie er dan net. Dus toen hebben we op Facebook zetten dat in de kat zien hier, maar wie had geen reactie op. Toen hebben we eens een keer op Facebook zien en toen bleek dat er best wel veel katten vermist raken binnen hier in Stienge. En eigenlijk alleen nog op cellen 2 stritten. Dat ben iets van 24 katten, van 4 vergiftigd binnen en 20 echt vermist. Die hebben gewoon die had nooit in je weg voelen. We hebben 4 katten kwijtrekken. De eerste in 2018 en die is vergiftigen. En de andere 3 katten die zijn spoorloos verdwenen. Die ben van de ene op dag komen ze net weg. En die kat die vergiftigd is, waar merk je hem dat om? Die diarree, in de kat look je al je diarree en hier had je schoen op zijn bekje. Ja, toen hadden we een zoontje van, die weer toen hier. Nou ja, die kroop door de grond heen en die hier best met zijn handjes in die diarree rijtje kennen. Dus dat werd nog heel gevaarlijk. Het bleef net alleen bij katten. Ook hoenden werden vergiftigen. Ribi vond ook bij haar wat vreemds in de tuin. Een stukje vlees met korreltjes erin. En dat hebben we onderzoek laten bij de dierenarts en daar zie je het vergifting. Ja, dus als deze hond dat opeten hier, dan wint die er nooit net meer west. En deze björn die hier hetzelfde, daar wie ik een stukje vlees van op het tuin. Ja, als het paardje je haast, daar kunnen mensen het zouden haren heen gooien. En dan is het net iemand die dat shirt, Jannes let of hey. Het had de bewoners van Stiens geen soort dwaande. En dan benamen de bewoners van de Jensmestritten en de Squalekker. Vallen angst natuurlijk, dat leidt er nou onder de meesten die ze wel eigenlijk nog geen katten meer hebben. Ja, omdat ze bang zijn dat de katten kwijt rijden. Voor de band is het verschrikkelijk natuurlijk, want het beestje bij hun gezin en die is in één keer vat. En het is nooit duidelijk voor de band van wat er nou gebeurd is. Zelfs voor de volwassenen. Er is gewoon net een duidelijke aanleiding waar de katten blowen. We bloeien hoop houden natuurlijk dat er weer waarom komt, maar ja. Wat is je vermoeden? Ja, dat er een dierenhater op de buurt is. Omdat er al zoveel katten verdwenen binnen en zelfs de honden die binnen dupen ervan. Dus het zou heel mooi zijn dat diegene daar een stapje wil, want ze mag van onze beesten afblouwen.